Goeiedag iedereen te Vogelwaarde. Hier ben ik aan de Honderie-Kerkhaardweg. Dus de nieuwe verbindingsroute buiten het dorp. Voor het verkeer hoofdzakelijk in de week. Dus dat er geen drukte meer is in het centrum van Vogelwaarde. Nog even interessant, de hubs die er al staan, dus de mogelijkheid om te vertrekken op aanvraag vanaf morgen, meer bepaald vanaf 3 november, tot Hulst busstation bijvoorbeeld en zelf ook tot in België, de Klinge, over de grens en dan heb je de aansluiting met de lijnbus. Heel wat mogelijkheden terug te vinden via de website Reizen door Zeeland. Dus hier ben ik aan het eindpunt van Vogelwaarde. Dus 2000 inwoners. Daar verder ga je naar Henksdijk en dan Kloosterzande, de Zeedijk. Dus meer bepaalde zone van Perkpolder, Waterzande en zo verder. Ja, momenteel hier werkzaamheden in Rapenburg. We zijn hier al een eerste hub. Zo, ik ga even verder naar de Bossenstraat. Op zondag heb je hier wel redelijk veel fietsverkeer richting van de Westerschelde. Dus hier ben ik normaal gezien aan de halte Rapenburg wat de bus betreft. Dus die halte daar zal waarschijnlijk te maken hebben met deze locatie, want hier staat er geen hub. En dan verder hier aan de linkerkant heb je dus de hub Bossenstraat. Gewoon, die straat is ongeveer 2 kilometer van lengte. Ik ga nog even naar het eindpunt. Maar er is hier ook wel nog een hub aan de sportvelden. Dus hier aan de rechterkant. Ik ga even kijken naar de benaming.
hier is men ook in de Bossenstraat, maar bon, die hub heeft als benaming bijvoorbeeld VV Vogelwaarde. Dat is ook altijd goed aangeduid met de informatie, het telefoonnummer, dan voor de app en dus ook de website reizendoorzeeland.nl. Zo even verder. Ja, deze locatie hier, halte, heeft als benaming Vogelwaarde Dorp. En er staat dus ook een hub hier aan de linkerkant. Hè. Ik ga nog even naar het eindpunt. En er staat ook een hub nu. Kijk hier het eindpunt van de Vogelwaarde. Hier even draaien. Ja, natuurlijk, die haltebenamingen zijn terug te vinden op de website en worden ook aangeduid. Men is ermee bezig. Dus hier ook een hub, dat is positief. Maar vroeger was het dus ook wel een stuk wandelen van die bushalte van Dorp naar hier. Hè. Als je zo op een afstand woont, is het toch ook wel redelijk ver. Nu ga ik even naar de andere kant van Vogelwaarde, dus meer bepaald daar aan het dorpscentrum, het plein, de locatie van de school.
Hier de Populierenstraat. Hier ben ik terug aan de sportvelden, dus de andere kant heb je terug de Bossenstraat. Dus is er natuurlijk een hub aanwezig. De locatie van de school De Schakel en ook het dorpscentrum. Ja, ik was al aan het denken, waar is die hub? Maar die staat hier. Het is ook een bijzonder goede locatie hier, hè. Gelegen in het centrum en ook voor de nutsvoorzieningen. Hè. Dus de mogelijkheid vanaf 30 minuten vooraf te reserveren. Een A tot B verbinding is mogelijk, minimum 1 kilometer. De afstand tot maximum 15 kilometer had ik gelezen op de site. Dus dat maakt een flexibel netwerk. Ja, en het tarief heb ik gezien, het hangt er vanaf van welke locatie dat je vertrekt. Uit Vogelwaarde bijvoorbeeld naar Hulst. Dus het komt ongeveer op tussen de €3,50 en €4. Had ik toch gezien voor deze locaties hier, gemiddeld tot het Stationsplein winkelcentrum. En verdere locaties, €5, €6 voor een enkele rit. Bon, je kan dus spreken van, met de retour €8, bijvoorbeeld om je boodschappen te gaan doen in het winkelcentrum Stationsplein, de zone daarvan Hulst. Hè. Maar bon, ook het voordeel om naar het Belgische De Klinge te kunnen reizen met de hub van hier. Dus de aansluiting en dan in het Belgische De Klinge heb je daar lijn 21 naar Sint-Niklaas. En ook de mogelijkheid bij de halte Sint-Helena de overstap te nemen. En via de bus 85 en dan ben je vertrokken naar Antwerpen linkeroever. Hè. Zo beste mensen, ga hier deze Street View eindigen. Tot de volgende keer.